Ook in het Martini ziekenhuis. U was erbij gisteravond, hè? Wat vond u ervan, van de voorstelling? Nou, het is precies zoals die mevrouw zei, denk ik. Het is heel herkenbaar. Het is precies wat patiënten vertellen. Het is misschien een beetje tragisch neergezet. Het is allemaal bij elkaar. Maar heel veel van die stukjes is zoals patiënten dat zeggen. Ja. Ik vond het een heel goed stuk. 1 op de 4 vrouwen, hè? Dat is ontzettend veel. Hoe kan dat nou? Ja, en misschien nog wel meer. Maar het aantal patiënten dat er zoveel last van heeft dat ze naar de huisarts gaat, is iets minder. Maar heel veel vrouwen hebben er last van. Ja, ja, wat, klopt. Kun je er wat aan doen of moet je het accepteren? Nee, je hoeft het niet te accepteren. Het is niet zo dat we altijd wat kunnen doen. Maar voor heel veel vrouwen kunnen we wel wat betekenen. Vooral wanneer sprake is van ongewild verlies van urine bij drukverhogende momenten. Dus inspanningsincontinentie. Als je moet lachen bijvoorbeeld? Lachen, verstappen, trampoline springen. Iets tillen? Iets tillen. Hm. Allemaal dat soort zaken. Dus je kleinkind optillen of je kind. Allemaal dat soort problemen. Dus bij inspanning, drukverhoging. Ja, dat is eigenlijk altijd heel goed behandelbaar. Ja. Op wat voor manieren kun je dat behandelen dan? Nou, meestal beginnen we met fysiotherapie. Bekkenfysiotherapie is dan eigenlijk het beste. Waarbij je dus de spieren van de bekkenbodem nog beter probeert te trainen. En de sluitspier van de plasbuis of van de blaas kunt dichten, kunt sluiten. Maar als dat niet lukt, of als dat onvoldoende werkt, dan kun je opereren. Ja. Nou, lijkt me hartstikke simpel. Het is een kwestie van een slappe spier in de meeste gevallen. Ja, niet helemaal was het maar zo simpel. Maar de sluitfunctie van de blaas is niet meer goed. En die sluitfunctie van de blaas ligt aan de spier. De spier om de plasbuis heen, ook de plasbuis zelf. Maar ook het laagje, het stevig laagje onder de plasbuis. En het stevige laagje onder de plasbuis, dat kunnen wij verbeteren door een bandje onder het niveau van de plasbuis te plaatsen. Aha. En dan wordt de plasbuis weer dichtgedrukt tegen het stevige onderlaagje. Ja. En dan heb je veel minder kans op urineverlies. Nou, het Martini ziekenhuis heeft een hele bijzondere aanpak, heb ik mij laten vertellen. Vertel even wat dat inhoudt. We noemen dat de Groningse methode. De Groningse methode. Ja, zo is dat neergezet. En ik vind dat een hele mooie term. Het Yvonne zorgprogramma, dat doelt u op, denk ik. Yvonne is daarmee eigenlijk een vriendin geworden van Viviane. Ja. En het Yvonne zorgprogramma hebben we een paar jaar geleden... Het staat voor iets heel langs, hè? Ik kon het niet onthouden. Nee, nou, dat hoeft ook niet. Okay. Het gaat om Yvonne, denk ik. En we willen daar een herkenbare persoon mee neerzetten. Maar wat we willen is eigenlijk de zorg rondom verzakkings- en incontinentieoperaties heel erg verbeteren. En eigenlijk willen we dat nog meer uitvoeren. Maar goed, wat we nu hebben gedaan is de zorg rondom verzakkings- en incontinentieoperaties heel veel sterker gemaakt. Bijvoorbeeld door de partner heel erg mee bij de behandeling te betrekken. We doen fysiotherapie rondom de operatie. We hebben een voorlichtsbijeenkomst, een DVD. We bellen mensen op na ontslag. En daarmee hebben we de zorg veel meer verbeterd, zou ik maar zeggen. Ja, kortom, je krijgt een soort totaalpakket eigenlijk. Ja, zo is het. Ja. Oké, nou, dat klinkt goed. Nog even heel kort, want er rust natuurlijk een enorm taboe op. Dat proberen ze te doorbreken met dit toneelstuk. Hoe zou je zo'n taboe kunnen doorbreken? Ja, nou, hiermee. Ja, ja. Dus ja, maar ik zie ook die reclames bijvoorbeeld. Ja, de ene vrouw heeft het wel, de andere vrouw heeft het niet. We gaan niet zeggen wie het heeft. En nee. Denk ik, ja, dat draagt toch juist bij tot dat taboe? Hoe bedoelt u dat? Nou, die reclames waarbij ze zeggen, ja, we zeggen niet welke van deze twee vrouwen incontinent is. Oké, nee, de reclames ken ik niet. Nou, dan... Nee? Nou, kijk, wat ik denk dat dit soort acties zijn, denk ik, hele belangrijke acties. Ik merk het vanochtend direct in de spreekkamer. Ja. Mensen zeiden direct, nou, hartstikke goed dat jullie dit doen. Hè, dit maakt het beter bespreekbaar. En ja, het zijn kleine stapjes vooruit, denk ik, om de taboe rondom dit probleem te verbeteren. Goed, dank u wel dat u hier was. Geen dank.